Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. De Dag van de Arbeid is de feestdag van de socialisten en staat elk jaar symbool voor solidariteit en sociale strijd. Tegelijk krijgt 1 mei vandaag opnieuw een sterke politieke lading. Van de discussie over een miljonairstaks tot de rol van de ziekenfondsen en langdurig zieken. Hoe moet een rechtvaardig sociaal beleid eruit zien in tijden van besparingsdruk en groeiende ongelijkheid? HBVL-journalisten Liliana Casagrande en Adriaan Kartuivels, jullie hadden naar aanleiding van 1 mei een dubbel interview met federaal minister Rob Beenders van Vooruit en voorzitter bij ABVV Limburg Habib El Ouakili. Hoe kijken zij eigenlijk naar 1 mei? Zij zien het wel als een grote viering. Ze spraken over de grote socialistische familie die samen op het podium komt. En dat betekent dus enerzijds de mutualiteit, solidarisch, ook de vakbond ABVV en dan de partij Vooruit. Dat is nu net dat waar N-VA deze dagen zo fel op aan het inbeuken is, dat je die verwevenheid hebt tussen mutualiteit en partij. Dus het zal N-VA wel weer iets geven om aan te grijpen, om daar weer spel van te maken, denk ik. Ja, daar gaan we later nog op terugkomen in deze podcast. Nu, Beenders en El Ouakili staan tijdens de festiviteiten rond de Dag van de Arbeid zij aan zij op het podium. Dat is de afgelopen maanden wel al anders geweest. Ze stonden vaak lijnrecht tegenover elkaar, hij als minister en El Ouakili dan als vakbondsman. Ja. Ik herinner me nog dat beeld van een van de grote betogingen waarop meneer Habib El Ouakili, of in de gemeenteraad noemt Willy Klaas hem gewoon meneer Habib. Meneer Habib. Meneer Habib, met een winkelkar op zijn kop door de straten van Brussel liep. En die kar die staat nu blijkbaar op het bureau van Rob Beenders. Ze hebben die opgestuurd inderdaad naar alle Limburgse ministers en parlementsleden. Wel opvallend. Ja. Ik kan me voorstellen dat het voor de vakbonden een interessante tijd is met de Arizona-regering, want ze herleven helemaal. Mag ik dat zo zeggen? Ja, dat denk ik wel. Ze komen meer op de straat dan ooit tevoren. 12 mei is er opnieuw een betoging. Ja, ze noemen het kortweg sociale afbraken, wat er nu aan het gebeuren is. Dus ja, ik denk dat Vooruit daar ook wel een beetje gewrongen zit. En de vakbonden willen dat wel. Die voelen hen elke dag wel in de tand. Ik denk dat we alle betogingsrecords verbroken hebben dit jaar op Europees niveau, als ik mij goed herinner. Nu, een van de voorbeelden waarmee die echt lijnrecht tegenover elkaar staan, dat is die beperking van de werkloosheidsuitkering in de tijd. Dus de ABVV die heeft haar leden gesteund om die aan te vechten, om degenen die dus een werkloosheidsuitkering verliezen, om dat aan te vechten bij de arbeidsrechtbank. En die hebben intussen al, dacht ik, bijna 5000 dossiers opgestart. Dat wil dus zeggen dat die arbeidsrechtbanken nu zich vooral daarmee gaan bezighouden, of dat in elk geval andere uitspraken zal vertragen. Bovendien mogen we ons ook wel afvragen tot wat dat zal leiden, want een eerste vraag aan het grondwettelijk hof van eind vorig jaar, en daar was denk ik in januari een uitspraak over, was om die regeling te schorsen. En daar hebben ze al bot gevangen. Nu vragen ze effectief de vernietiging bij het grondwettelijk hof. En dat kan al een hele tijd duren. Dus we zullen zien tot wat dat leidt. En die mensen die zullen dan intussen ook maar moeten afwachten wat die uitspraak is. Ja, het is voor Vooruit ook geen cadeau, denk ik, om in de regering De Wever te zitten, hè? Nee. Nu, zij zeggen altijd wel zonder ons zou het erger zijn. Hè? Zij zijn dus de meest linkse partij in die regering. En zonder hen zou het erger zijn. Dus zij moeten zich altijd profileren als degene die dan toch proberen om de scherpe kantjes links en rechts af te veilen. Maar feit is wel, het is een centrumrechtse regering waar vooral centrumrechts beleid wordt gevoerd. Beperking van de werkloosheid, de pensioenhervorming, dat zijn maatregelen die Vooruit niet... El Ouakili zegt in ons interview dat deze regering wel heel wat linkse heilige huisjes heeft doen sneuvelen. Ja, en wat is dan de reactie van Rob Beenders daarop? Ja, dat is altijd hetzelfde van zonder ons zou het erger zijn. En hij zei ook dat er vorig jaar dat ze heel hard dat moesten benadrukken van zonder ons zou het erger zijn, het is goed dat we in de regering zitten. Hij zei dat hij voelt dat dit jaar wel een beetje aan het shiften is, dat mensen dat wel doorhebben. Omdat er ook wel effectief wordt bijgestuurd. Bijvoorbeeld bij de pensioenhervorming gaf hij aan, is het ook wel meerdere keren bijgestuurd. Ja, van die pensioenhervorming zei El Ouakili zo van 9 keer herexamen. Hè. Dus die is al 9 keer bijgestuurd. Die pensioenhervormingen zijn al 9 keer de scherpste randen van afgeveild. Natuurlijk, al die
al die bijsturing betekent ook dat die pensioenhervorming ook wel minder zal opleveren dan aanvankelijk gedacht. Nu, nog een andere hoofdrolspeler in die regering is ene Georges-Louis Boucher. En die organiseert ook zijn eigen 1 mei-viering. Ja, die organiseert zijn eigen 1 mei-viering en die doet dat op een plaats die denk ik voor de socialisten wel heel symbolisch is. En dat is in een mijn in Bligny. Dat is trouwens UNESCO Werelderfgoed. Dat is de enige mijn, denk ik, waar je nog naar beneden kan in dit land. Hij heeft die natuurlijk niet zomaar gekozen. Nu, de vorige jaren was hij daar ook heel fel mee bezig, maar hij is zich nu echt aan het profileren als de verdediger van de winkelkar in Wallonië en als de verdediger ook van de arbeider. Dus die partij, dat is een liberale volkspartij aan het proberen te worden. Ja, en dat terwijl de socialisten toch meer worden gezien als de partij voor de werkende mens en voor de bescherming van de koopkracht. Is het nog die partij of zien we daar een verandering in? Ja, die stelt zich toch wel op als beschermer van de koopkracht, maar je moet natuurlijk ook wel op lange termijn kijken. Hè. We zijn een land met de slechtste begroting van heel Europa. We hebben een hoge schuldgraad. De rating voor België is nu al onlangs weer verlaagd. Dus we moeten ook wel kijken naar de toekomst. Er moet hervormd worden. Daar is iedereen het over eens. Hè. Ik denk dat zelfs de ABVV dat wel begrijpt. Dus je moet wel iets doen. Ik denk dat dat ook is waar MR in het zuiden van het land zich ook zo hard profileert. Zij zeggen van wij zijn een brede volkspartij, wij zijn er voor de mensen die werken. En zij willen zich daar ook mee in profileren en daarom dat ze ook zo groot uitpakken op 1 mei. Anders dan, en dan steken ze een beetje de draag af met de PS die er dan vooral zou zijn voor de mensen die niet werken. En de MR profileert zich ook als de partij die, wat dat betreft blijven ze wel liberaal, dus dat de overheid minder moet uitgeven. Hun slagzin is moins d'État pour plus pouvoir d'achat. Moins d'État is dan nog liberaal en het tweede deel van de zin is eigenlijk dat is hetzelfde als de PS. Ja, ondertussen barst de strijd rond de begroting opnieuw los. Er wordt gesproken over een bedrag van 5 miljard dat ze moeten vinden. Ja, hoe gaan ze dit doen, vraag ik mij af. Ja, dat is een vraag van 5 miljard. Hè. Alleen, niemand die het weet. Die discussies die beginnen zo'n beetje opgestart worden. N-VA is daarvoor de verhoogde tegemoetkoming aan het viseren en dan de ziekenfondsen. Dus zij denken dat daar nog 1 miljard of zo te rapen valt. Wat dan door de ziekenfondsen en door de andere partijen wel meteen in twijfel getrokken wordt. Of ronduit tegengesproken eigenlijk. Het gaat sowieso wel een zware onderhandeling worden. Afgelopen weken moest er keihard onderhandeld worden over 80 miljoen. Hoe gaan ze dat dan doen met 5 miljard? Ja, dat vraagt iedereen zich af. En eind vorig jaar ging het over 20 miljard en dat is dan naar allerlei drama's en bezoekjes aan de koning dan ook maar afgekalfd tot 9 miljard. Hè. Dus nu moeten ze 5 miljard, maar eigenlijk moeten ze veel meer. Die 5 miljard is gewoon om aan de Europese regels te voldoen. Dus eigenlijk zou het om 10 of 15 miljard moeten gaan. De Wever zegt deze regering begonnen met de doelstelling van de begroting op orde te stellen. Met die 5 miljard stellen ze de begroting eigenlijk nog niet op orde. Eigenlijk zou het verder moeten gaan. En bovendien zijn er ook uit nieuwe berekeningen van het kabinet van begrotingsminister Van Petegem uitgekomen dat er ook in de genomen maatregelen, dat die eigenlijk nog veel minder opleveren dan ze eigenlijk hadden beoogd. En dat gaat ook nog eens over 3,8 miljard. Wat er eigenlijk dan nog eens bovenop zou moeten komen. Dus het wordt een aardsmoeilijke opdracht. Ja, en met welk gevoel kijken Rob Beenders en Habib El Ouakili dan naar die aankomende begrotingsgesprekken? Ja, Beenders die verwijst naar zijn eigen beleidsdomein, sociale fraude. En daar heeft hij wel al heel veel geld opgehaald. In elk geval meer geld opgehaald dan initieel was voorzien. En ik denk dat zij ook wel vooruit als partij staat ook wel open voor besparingen. Dus eerder naar de uitgavenzijde kijken. Maar ze leggen dan ook wel anderzijds nieuwe taksen op tafel. En ze willen daarmee benadrukken dat iedereen evenveel moet bijdragen. Ja, de miljonairstaks, dat is wat zij natuurlijk willen. Dat wilden ze eigenlijk al bij de start van de regering. Dat is een meerwaardebelasting geworden. En nu is het opnieuw die miljonairstaks. Wat is die miljonairstaks precies? Kan iemand dat eens uitleggen? Wel, hoe Beenders het ons heeft uitgelegd is dat er momenteel in België 135.000 mensen zijn met meer dan €1 miljoen op hun bankrekening. En zij willen al die mensen een tax laten betalen van 0,03%. Dus in principe, als je €1 miljoen op je bankrekening hebt, zou je dan €3.000 daarvoor moeten betalen. Nu, voor de andere partijen, N-VA en MR, ligt zo'n miljonairstaks heel moeilijk. Ik denk niet dat zij dat gaan toelaten. Zeker voor Boucher was het al een heel grote opgave om de meerwaardebelasting
te accepteren. En daarna heeft hij ook heel duidelijk gezegd van er komen geen nieuwe taksen. Dus dat gaat nog een hele grote uitdaging worden. Ja, ik denk niet dat we ervan uit kunnen gaan dat de miljonairstaks er zal komen. Allee, zou me verrassen. Seuntjes zei er wel over, die sprak daarover toch wel klare taal. Een veto durf ik het misschien nog niet noemen, maar het leek er toch wel op. Ja, maar ik denk dat hij iets te fel van leer getrokken is. Hij is ook maar de fractieleider in de Kamer. Hij is niet de voorzitter van de partij. En Beenders benadrukte ook dat hij niet in de politiek was gegaan om veto's te stellen. Ja. Maar dat het is nu wel het moment dat er allemaal voorstellen op tafel komen, nog voor de onderhandelingen effectief beginnen. N-VA-voorzitter Valerie Van Peel lanceerde zaterdag in het laatste nieuws een besparingsidee. Ze richt haar pijlen op de ziekenfonds en verhoogde tegemoetkoming. Waarom doet ze dat? Dat is een oud verhaal van de N-VA. Die beuken heel graag in op ziekenfondsen, omdat die ziekenfondsen die zijn verweven met een of andere partij. Dus de Solidaris met de Socialisten, CM met CD&V, de Liberalen hebben ook een eigen mutualiteit. En zij hebben dat niet. Dus N-VA heeft dat niet. Dus zij beuken daar vooral op in, omdat ze die verwevenheid niet willen. En nu hebben zij daar één ding uitgehaald en dat is de langdurig zieken. Dus er zijn te veel langdurig zieken en dat zal ook niemand ontkennen. En Van den Broeke van Vooruit, die is bezig om die probeert in elk geval om die groep wat te verkleinen. Maar dat is niet zo eenvoudig. En het probleem, volgens de N-VA, is dat degenen die controleren dat iemand langdurig ziek is, dat iemand is van een ziekenfonds, dus van een mutualiteit. En zij vinden dat dat rechter en partij tegelijkertijd. Dus zij willen die controleartsen eruit halen. Nu, daar valt iets voor te zeggen, maar dan moeten die onder het risico, dan moeten die rechtstreeks onder het risico vallen enzovoort. Dat is dan volgens Vooruit is dat een te ingewikkelde oefening. Moest dat in het begin van de legislatuur afgesproken worden, krijg je nu niet meer klaar enzovoort. Dus ik denk dat daar ook niet veel van komt. En die besparing die zij dan daarin zien, dat is ook niet heel duidelijk of dat allemaal zo eenvoudig zou zijn. Of dat het aantal zieken nu ineens zo fel zou krimpen als die controleartsen dus niet meer onder de ziekenfondsen vallen. Ja, inderdaad. Ik denk dat gaf parlementslid Frida Gijbels ook toe, dat het veel minder om geld dan wel om macht gaat. Want die mutualiteiten, dat zijn wel heel machtige organen in ons land. Ja. Die hebben vermogens tot in de miljarden. Ja, en die hebben kastelen en wat hebben die allemaal? En vakantiedomeinen. Die hebben van alles waarvan je wel kan afvragen van... Is dat nu een kerntaak van een mutualiteit? En tegelijkertijd ook over die belangenvermenging valt misschien wel iets te zeggen, want inderdaad, elke keer dat een controlearts iemand terug aan het werk zet, verliezen in principe die mutualiteiten ook een uitkering die zij kunnen betalen, waar zij ook kosten op krijgen, inkomsten op krijgen, en in principe ook een lid van hun mutualiteit. Ja, er zijn ook verschillen tussen mutualiteiten. En bij de ene mutualiteit heb je meer langdurig zieken dan met de andere. Maar dat heeft ook te maken met profielen. Hè. Dus de ene mutualiteit trekt een ander type lid aan dan de andere. En misschien ook nog wel belangrijk om te vermelden dat de controleartsen wel meteen heel fors hebben gereageerd. Dat zij natuurlijk als arts een eed hebben afgelegd en dat ze echt niet in functie van een of andere mutualiteit werken. Ja, hoe reageren Beenders en El Ouakili op het voorstel van Van Peel? Ik kan me voorstellen dat zij daar niet over te spreken waren met het idee van Solidaris en de verwevenheid in het achterhoofd. Nee, niet echt, want ze gaan ook met een 3 opnieuw op het podium staan op 1 mei. Hè. Dus dat zegt genoeg, denk ik. En ze zeggen ook, er is ook niet echt een alternatief als N-VA die ziekenfondsen wil afschaffen. Ja, dan zou er inderdaad, gelijk al zei, een heel nieuw orgaan moeten komen. Dan moet er een andere instelling komen die dat werk doet. Dus. Ja. Het is toch wel een feit dat wij in België in vergelijking met andere Europese landen bovengemiddeld veel langdurig zieken hebben. Ja, wat moeten we daaraan doen dan volgens hen? Werkbaar werk, is dat een toverwoord? Ja. Werkbaar werk, leg dat eens uit. Ik zou niet weten wat dat betekent, maar dat is wat de vakbond altijd zegt. Werkbaar werk. Ja, zij verwijzen dan bijvoorbeeld naar het aantal burn-outs die hard toenemen. Of zij zeggen de werkdruk is te hoog, de pensioenleeftijd is te hoog, daardoor vallen er meer mensen uit. Ja, maar dit land, ik denk niet dat de werkomstandigheden in dit land veel slechter zijn dan in onze buurlanden en daar hebben ze minder langdurig zieken. Dus er is eigenlijk gewoon geen verklaring voor. En anderzijds, wat Vooruit nu wel probeert te doen in de regering met volksvriendin minister Van den Broeke, is om wel die langdurig zieken aan te pakken.
Bijvoorbeeld met strengere opvolging, meer individuele begeleiding. En zij zeggen dat dat ook aan het werken is. Maar de curve van het aantal langdurig zieken gaat wel nog steeds omhoog. Mhm. Dus het valt eigenlijk nog af te wachten of dat ook effectief effect heeft. Ja. Nu, een van de dingen die volgens mij ook wel meespeelt, is dat de werkgevers die hebben niet veel last van langdurig zieken. Hè. Dus die moeten dan nu, dus wel opgetrokken, een paar maanden loon uitbetalen en daarna is die weg en moeten ze daar ook niet voor in staan. In andere landen is dat denk ik wel anders. In Nederland is dat zeker anders. In Nederland moeten ze die wel veel langer uitbetalen, waardoor ze ook wel voorzichtiger zijn en ervoor zorgen dat die zeker niet uitvalt. Rob Beenders wil wel af van het beeld dat alle langdurig zieken profiteurs zijn. Mhm. Daar Dat was wil hij ik wel heel duidelijk over. Inderdaad. Ja, hij noemde de discussie die nu gaande is stigmatiserend voor alle langdurig zieken die effectief thuis zitten. Maar ik denk dat ook daar wel iedereen het over eens is. Het is ook niet dat N-VA mensen die echt ziek zijn een uitkering zou willen afpakken, maar zij zeggen wel, er zijn gewoon te veel langdurig zieken. Naast de discussie over de ziekenfondsen was er ook nog een discussie over de verhoogde tegemoetkomingen. Hoe zit het daar juist? Ja, in dit land zijn er 2,4 miljoen mensen die een zogenaamde verhoogde tegemoetkoming krijgen. Dat betekent dat ze bij de dokter maar €1 betalen voor een consultatie. Daar hangt trouwens heel veel andere voordelen aan vast dan een statuut. Hè. Je krijgt dan ook recht op sociaal tarief, op allerlei andere zaken. En dat is wel heel veel, want dat is 1 Belg op 5 heeft dat statuut. En daar is nu discussie over, omdat in de vorige regering is dat statuut eigenlijk voor een deel wordt dat automatisch toegekend. En dat gebeurt via de ziekenfondsen. Dus die ziekenfondsen die kijken dan naar mensen die dan daar recht op hebben. Vroeger moest je aanvragen, een deel daarvan krijgt dat automatisch. En daar is N-VA ook, daar wil N-VA eigenlijk ook vanaf. Zij vinden dat het te veel mensen zijn. En ze hebben dan zo een type voorbeeld gegeven van iemand die in de Kogels of Zielij woont, een hele mooie buurt in Antwerpen, een Porsche voor de deur heeft en toch maar €1 betaalt bij de arts. Maar die cijfers, dat nu vooral dat type is dat die verhoogde tegemoetkoming krijgt, dat grijpen de socialisten dan weer aan om een vermogenskadaster op te bouwen. Of in elk geval te zeggen van kijk, wij weten dat diegene met dat grote huis en die Porsche, we weten hoeveel huizen die heeft, we weten waar hij zijn inkomen uit haalt. We weten dat nu, dus pas gewoon die databanken toe en dan kan je gewoon die verhoogde tegemoetkoming niet geven. Ja, dus zij willen de controle langs beide kanten opvoeren. Ze zeggen als er voor armere mensen strenger wordt opgetreden, dan moet er ook voor die mensen aan de bovenkant. Ja. En dan hebben de socialisten het altijd over de managementvernootschappen enzovoort. Die zijn er natuurlijk wel. Maar je hebt natuurlijk ook wel... De overheid heeft heel veel gegevens. Hè. Die weten hoeveel huizen iemand heeft. Ze weten heel veel... je moet gewoon naar je belastingsbrief kijken en daar staat gewoon alles in. Dus als dat gewoon toegepast wordt op dat statuut, ja, dan is het probleem opgelost. Hè. Dan weet je, dan krijgen degenen die tussen aanhalingstekens rijk zijn, dat statuut niet meer. Alleen is dat voor N-VA en ik denk ook voor MR ondenkbaar om mensen echt te gaan opsporen hoeveel huizen ze hebben. En dan die statuut. Ja, want dat ruikt dan naar, of dat lijkt dan op vermogenskadaster en daar willen ze dan weer niets van weten. En verder is het ook een beetje een ideologische discussie. Ik denk dat voor N-VA is dit de verhoogde tegemoetkoming iets voor mensen in armoede, terwijl Vooruit en de andere linkse partijen zeggen juist, het is ook een middel om mensen niet in armoede te storten. Dus zij willen dat zo breed mogelijk trekken om ook mensen die nog net boven de armoedegrens zijn, ervoor te zorgen dat die daar niet onder gaan, terwijl N-VA zegt, nee, het is enkel voor mensen die al in armoede zitten. Maar dat discours is ook wel heel strategisch gelanceerd. De N-VA heeft dat afgelopen weekend gelanceerd en dat was echt zo om die begrotingsgesprekken, om die zo wat op te starten of om iedereen een beetje uit zijn tent te lokken. En zo begint het politieke spel opnieuw. Bedankt Liliana en Adriaan voor jullie uitleg. Ik onthoud vooral dat de vakbonden heropleven dankzij de regering De Wever en dat het heel interessante begrotingsgesprekken zullen worden. Wil je het volledige interview met Rob Beenders en Habib El Ouakili lezen, dan kan dat via de HBVL-app. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.